bos. Met het koninghert en zijn lakij is Harry Haase soms als een spul. Meestal is het goed dat de fruskip, ja wist dat Haase. Koninghert en Harry Haase. Oh ja, lekker. Doe maar koekjes. Lekker bruin weer, jongens. Dit is een verrassing voor de koning. Die is al een heel schops voor de... Oh. Is dat boek ook alweer? Oh ja, juist ja. Interessant is dat toch, hè? Ja, interessant. Ja. Ah, koninghert. 4 voor het west? Ja, Harry. Ik ben heel dol tot onder Dikta West. Waar de mensen wennen. Nou, de dik? Maar al die vlugge, zoefende auto's? Och, Harry, jongen. Dat is zo mooi om naar te zien, hè? Ja, dan komt er ineens zo hut een auto soezend en het is... Oh, harre krabbelen. Hij riet zatje dat fietsende famke op. Maar dan stopt de auto. En waarom? Nou? Omdat vloep het stoplicht op reed springt. Ja, er binnen hele protten van dat soort verkeersregels, Harry. Hè? Dat alles soepel en goed verrent. Nou, ik vind het als volle leuker als je gewoon wat kruis, trommel... Wacht eens even. Ik heb een geweldig goed idee. Harry? Nou, dan ging ik wel weg naar mijn koekjes. Wat voor idee zou de koning ha? En waarom moest ik nou in het voet? Ja, prachtig. Oh, wat mooi. Harry? Ja. Harry? Ik kom er aan. Ja? Ah, Harry. Us eigen stopjocht. Is dat prachtig? Wauw. Net aankomen. Nee, wij moeten eerst even oefenen, no? Zo. Hij stiert nu op green. En dat betekent, Harry? Huh? Dat ik, huppatee, terug ging naar mij. Oh, dat is heel toek van die, Harry, ja. Wacht. En nou? Dat is dan dus reed. Ja. Ha, wat grappig. Reed, krieën. Wat een fleurige boel. Ja, dat is heel grappig, ja. Maar als er op reed stiert, Harry... Verhip. Dat betekent dat... Wat? Huh? Wat? Roeken jou dat? Wat? Mijn koekjes. Wat? Ik moet erin. Koekjes. Reed betekent dus... Dat is er net inkomen meist. Ik ben benijd. Oh ja. Auw. Zo, eens even zien. Oh, ze binnen precies goed. Oh, wat zal de koning blij wezen. Juist, ja. Dat is echt koekjes. Ja, goed dat ik Roken zo lekker. Goed dat ik dat weet. Ja, het is even een werkje. Maar dan haal je echt wat. Ja. Oh! Het stoplicht steekt op. Reed. Ja, juist, reed. Wat een prachtige kleur, hè? Dan moest u stopje, Harry. Dan moest u net verder komen, hè?
Ik zit hier over hele belangrijke regels te lezen en te leren, zodat alles goed en soepel verrint. Ga maar weer naar de keuken. Maar ik ga koekjes maken. Koekjes? Regels, Harry, binnen volle belangrijker dan koekjes. Echt weer? Hop, hop. Dus zie je het maar weer opnieuw. Het is net eerlijk. Ga ik lekkere koekjes maken? Even kleuren, eens even zien. Regels binnen rietsels. Regels de pegels. Nou ja, sis. Is de koning nou hier en dal betoeterd en bedonderd? Ik bleef toch net onder gong. Azen worden de koekjes... Oh, het... Oh, dat is echt mooi. Oh, een zebrapaad. Dat zou echt goed van pas komen, hè? Ja, dan moet Harry oer die wit-zwarte strepen rinnen. Eens even zien hoeveel strepen dat... Oh! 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 Harry! Help! Help! Oh! Oh, mijn enkel! Oh! Oh, wat doet dat zeer! Oh! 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 Oh, Harry! Harry! Snottergaasje. Ik kom er aan. Wat zou er nou weer wezen? Ik moet er maar gauw in. Koning Hert. Zeer, oh. Oh. Het verkeerslicht stiert op reed. Ja, maar ja, dan moet ik steen blijven vanzelfs. Oh, Harry. Beste jongen, kom gauw, hè. Kom gauw maar. Wat is er nou? Ik kan toch net samen terug reed rennen? Regels binnen regels. Ja. Nou, niet wist wel hoe het al je jet, hè. Oh, lekker. Dit heb ik zelfs bakt. In de oven. Wat een pech dat ik nou net een stukje naar Jota brengen kan. Want ja, het verkeerslicht stiert op reed. Nou, zet het dan maar gauw op green, hè? Ja, doe. Nee. Daar ben ik net belangrijk genoeg voor. En de koekjes echt net. Jawel. Wat is jou? Ik jij het net zo goed. Jawel. Belangrijk. Waar is belangrijk? En die koekjes binnen belangrijker dan regels. Dat wil ik even zeggen. Oh. Huppatee. Ja. Kom maar hier. Ja, voorzichtig hier, Harry. Voorzichtig, ja, Harry. Ja, voorzichtig. Zo. Nou is alles weer in orde. Ja. Lekker, hè? Dat is wel een heel belangrijk koekje hier, Harry. Ja. Lekker. Vist u dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.